Wederom dambreuk te weg naar zee. Voorbereiding vaccinatiecampagne. En KPS begint weer met controle tijdens lockdown. Goedenavond en welkom bij het 10 minuten jeugdjournaal. Landbouwers van de Brantimakaweg hebben schade geleden door de dambreuk van 2 dagen geleden. Inmiddels staat het water niet meer hoog op de percelen, maar er stroomt nog steeds zout water naar binnen. Rocky Matabedel heeft koeien op zijn perceel aan de Brantimakaweg en doet ook aan landbouw. Door de breuk in de hulpdam was er zoutwater van de zee op zijn perceel gestroomd. Dat is water abarago. Ja, me pernah jauh tu. Kus banti de sande ma. Alasan nu den ba bulansi na pepere. Dat seref alamala de sotara go ini ref sotara abarago klari. Dus de man kan baka wajari so mama pernah dapat baka. Want abe sungu bijna weer tangami kindi abe sungu. Air gurong. Door het zoutwater verzilten de landbouwgronden en wilt er niets meer groeien. Vruchtbomen en plantjes sterven langzaam af. If ano kumorap alleen kan wasing dat me de baka wajari voor se mama pernah baka. Dus wajari mi luku samim do. En if misera de kou. Da minano abomoro. Dat is nou next minamoro. Tangalas na sumar. I guess me also next. Rocky woont al jaren op weg naar zee. Dit probleem doet zich niet de eerste keer voor. Na may ko na may megdeg ja. May berpal nangalalakle yo me ko deg. Eerste watra usafing, tweede watra wasing. Da minus abso madadani mo dere. Mina jametang boro jagba ala dewe si di sanja. May ko na may kasang. Eerste muna mamiking, tweede muna boro ko. Naman ko baka Samsung. May mekeng alalakle baka na agis tag na muni na may meki. De landbouwers raken ontmoedigd door het terugkerend probleem. Nagisumar meron kaya wanda. Sparo amoni. Abis meka gurong baka, abatay abara mek baka. Dus eigenlijk mergo gi sumar eigenlijk. De minister van Openbare Werken is gisteren geweest naar weg naar zee om zich wederom te oriënteren. De bewoners van de Brantimakaweg hopen dat er gauw een oplossing komt voor het probleem. Het coronavirus is nog niet verdwenen uit Suriname, maar er wordt hard gewerkt om te komen aan een vaccin. Als het lukt, dan start Suriname mogelijk begin 2021 met een COVID-19 vaccinatiecampagne. De vaccinatiecampagne houdt in dus dat we iedereen bewust gaan maken dat er een COVID-vaccin beschikbaar is. En dus dat we dan, om een bescherming te krijgen van het hele volk, dat we dan een groot deel of bijna iedereen moeten laten vaccineren. Welk vaccin precies gebruikt zal worden, is nog niet duidelijk, omdat verschillende bedrijven binnen en buiten Amerika bezig zijn met het ontwikkelen van een vaccin. Suriname is lid van de COVAX Facility, een wereldwijd vaccinfonds. Hierdoor kunnen wij als land ook beschikken over vaccins. Er zijn verschillende bedrijven die in verschillende landen hun vaccins ontwikkelen. En er zijn een aantal die bij COVAX Facility zijn aangesloten. En afhankelijk van welke goedgekeurd wordt, als eerst goedgekeurd wordt, dan zouden die dan daarvoor in aanmerking kunnen komen. Om ervoor te zorgen dat mensen in Suriname ook gebruik kunnen maken van het vaccin, heeft de regering al een deel van het geld dat er nodig is betaald. We hebben alvast een soort voorschot betaald aan COVAX Facility, waarbij we dus hebben aangegeven dat we wel bereid zijn om te beschikken over de vaccin wanneer die al gemaakt is. En wanneer die beschikbaar is, zullen we dan de rest van het geld moeten betalen. Het is belangrijk dat de vaccins op de juiste manier bewaard worden, want als dat niet het geval is, kunnen we die niet gebruiken. Om de vaccins te bewaren is er ook genoeg opslagruimte nodig met een bepaalde temperatuur. Het hangt af van de vaccin. Er zijn bepaalde vaccins, ook bijvoorbeeld die van Pfizer. Die moet opgeslagen worden bij een temperatuur van min 50 graden. Zo'n faciliteit hebben wij niet. Maar de andere vaccins die een mogelijk potentiële vaccin kunnen bewaard worden bij een temperatuur van min 2 tot min 8 graden Celsius. En die faciliteiten hebben we omdat we al ook andere vaccins die we normaal toedienen aan kleine kinderen ook onder dezelfde voorwaarden bewaard moeten worden. Het is volgens meneer Dampat belangrijk dat een groot deel van de bevolking gevaccineerd wordt, omdat COVID-19 bewezen heeft wat de gevolgen van dit virus kunnen zijn. Binnen de geneeskunde is er eigenlijk niet echt een verplichting. We raden het wel aan. We kunnen als bijvoorbeeld
WHO goedgekeurde vaccin ter beschikking komt door de COVAX-faciliteit, krijgen we een aantal van ongeveer 200.000 vaccins beschikbaar. Dat is dus dan 20% van de bevolking. En dan gaan we dus dan een prioriteitenlijst maken van wie eerst gevaccineerd wordt en dan wie later in een later traject gevaccineerd kan worden. Je doet die vaccinatie niet alleen om jezelf te beschermen, maar ook je naaste mensen, eventueel je ouders, mensen in je buurt, mensen die een bepaald risico hebben. Je doet het om die mensen ook te beschermen. Als wij het wereldnieuws volgen, zijn er bedrijven die kans maken om heel gauw hun vaccin af te hebben. Maar een exacte datum van wanneer het eerste vaccin beschikbaar is nog niet duidelijk. Het Korps Politie Suriname heeft maandag bekendgemaakt dat zij de controlewerkzaamheden tijdens de lockdownuren zullen verhogen. Er zullen dus na 10 uur in de avond strenge maatregelen worden getroffen tegen lockdown-overtreders, waaronder ook houders van restaurants, bars en verkoopstandjes. Het tijdstip van de lockdownperiode is tussen 10 uur 's avonds en 5 uur 's morgens. Toch schijnen veel mensen deze regel te overtreden. Vandaar dat de politie heeft besloten strenger op te treden. De bruggen over de Suriname-rivier, de Koppename-rivier, de Saramaka-rivier en het Saramaka-kanaal worden afgesloten. Wij hebben daadwerkelijk de melding gedaan dat we heel binnenkort weer zullen overgaan tot het afsluiten van de bruggen. En als ik zeg we, het Korps Politie Suriname, omdat gebleken is dat de samenleving, de burgers, wij Surinamers, ons niet houden aan met name het lockdownuur. Wij houden ons niet aan de regels die er zijn gesteld in het kader van COVID-19. En een van die regels is tussen 10 uur 's avonds en 5 uur in de ochtend gewoon thuis te zijn in plaats van op straat. Alleen personen die een dispensatiebewijs van het NCCR hebben of personen behorende tot de zogenaamde essentiële diensten die van en naar het werk gaan, zullen doorgelaten worden wanneer zij bij de bruggen aankomen. De rest zal ter plaatse moeten blijven tot na de lockdownperiode. De overtreders, zoals wij dat vanaf het begin hebben gedaan, worden overgebracht naar de politieacademie. Dat is voor Paramaribo en omgeving, Wanica dus ook. Voor wat betreft Komowena blijven deze overtreders aan de voet van de brug, maar dan aan de zijde van Komowena en Enikeri en Koroni. Is er ook een plaats waar ze dus worden opgebracht totdat het lockdownuur voorbij is. Met het afsluiten van de bruggen zullen we dus, is een van de verhogingsmaatregelen. Wij zijn nog altijd actief vanuit de quick response teams in de verschillende districten. Die gaan onverkort verder. De surveillance gaat onverkort verder. Die maatregelen zijn duidelijk, zijn in de wet aangegeven. We mogen verbaliseren, we mogen vermanend optreden, corrigerend optreden. En dat gaan wij doen. We hebben in de laatste weken steeds minder nieuwe positief geteste mensen gehad. De COVID-19-pandemie is nog niet voorbij, dus we vragen jou om je nog steeds te houden aan de COVID-19-maatregelen. Zo kunnen we voorkomen dat Suriname meer gevallen bijkrijgt en hoeven we ook geen tweede lockdown. Wat ik hiermee wil zeggen is dat wij als politieorganisatie niet zullen ophouden met ons werk. Wij zullen ons werk blijven doen en daarentegen is het gepast, is het correct dat de burgerij ook hun verantwoordelijkheid neemt waar zij die moeten nemen, ongeacht welke rol zij vervullen in die samenleving. Het Korps Politie Suriname doet een beroep op elkeen om echt de verantwoordelijkheid te nemen. Hiermee zijn we aan het eind gekomen van het 10 minuten jeugdjournaal. Bedankt voor het kijken. Goedenavond.